Dat ik straks een heel mooi festje draaien zal. Die komt van Treschik en de Skavers. En daar had te krijgen mij toch wel een actie die behoorlijk grut werd zo staan is. Er is een burgerinitiatief namelijk hier in de Ljout en ik de boeten ondergong. Om Sale Skaaf, Frans van der Borg, oud-eigenaar. Goeiemiddag, hè? Ja, hoi Willem. Het is nou, help me even, het is nou een music center, wat is het ook weer? Ja, het zit officieel nou Citytheater. En vroeger toen wij er eens hadden was het nog een muziekcentrum. Ja. Dus, maar ja, goed, uiteraard is het Skaaf, dat is het makkelijkste nou. Ja. En Skaaf moet blijven nou? En Skaaf moet blijven, ja zeker jongen. Ja. Het is 11:55 inmiddels, hè, dus er moet wat gebeuren. Ja, want om het even zakelijk te schetsen, de gemeente Ljout had het op de periode verlien had het kocht. En zeg ik het heel simpel zeggen, ze weten eigenlijk net wat ze ermee ommaten, hè? Nou ja, precies. Er is een beetje op het ogenblik een status quo, om even in muziektermen te blijven. Of status quo dan, status quo, zit je hem. Ja. Maar er is geen beslissing op het ogenblik en iedereen zit een beetje in de lucht ledigen. En ja, wat moet er nou met Skaaf gebeuren? Ja, wij moeten daar vanaf. Nou, want het is de BV wordt opgeheven. Dus we moeten nou even met dat water naar de dokter, zoals ze zeggen. Ja. Dus we moeten uitvoersel van de gemeente hebben. Wat willen ze nou eigenlijk? Nou, de gemeente wordt de inventaris net weer opnemen. Dus nou komt er een burgerinitiatief en dat wordt gelukkig goed oppakt. Het lijkt wel een beetje project X achter een vorm, krijg dat. Ja. Dus er zijn meer dan 6200 sympathisanten op het ogenblik. Dus de politiek moet even wakker worden. Ja, hè? maar ongelooflijk volle reacties. Ik had ook een vogel, vooral op Facebook momenteel. En verbaast het u dat het zo volle binnen? Ik bedoel, 400, 1000. Maar dit binnen meer dan 6000. Dat is ongelooflijk, hè? Ja, ik ben binnen echt door overdonderd. Het is net dat je even in een rollercoaster komt natuurlijk. Maar ik ben er echt overdonderd. Het was er even wat confuus van. Maar ja, goed, nou weer met beide pootjes op de grond. Maar dan moeten er concrete dingen gebeuren. Ja, wat wil je hem eigenlijk liefst? Wat is het ideale scenario? Het ideale scenario zou het mooiste voor u wezen dat bijvoorbeeld een theater Romein met een popconcert een plak krijgt in Zeelandskaar natuurlijk, omdat het gewoon een geweldige geschikte zaal is voor popconcert. Ja. We kennen zowel liedjes als grote concerten kunnen horen. Plus nou de andere dingen die al jaar gebeuren natuurlijk, van circus Saranti tot aan examens en tentamens en personeelsfeesten en piratenavond, alles wat er maar gebeuren kan op dit gebied. Ja. Dus, en dan is er echt wel toekomst voor jou het. Voor het Zeelandskaaf. Ja, absoluut. Want de gemeente had nog wat plannen hè, om onder een poppodium Romeinek te verschonen. Meer richting harmonie. Hè. In die hoeken willen ze het eigenlijk al hier hebben. Bodemloze put, hè? Ja? Bijvoorbeeld al. Bodemloze put, ja natuurlijk. Met z'n volle dingen. Bedoel, het Fries Museum, dat is ook wordt het een bodemloze put. Ja. En met het tegenvallende bezoekersaantallen van een popconcert, dan is dat een veel te rooskleurig scenario wat er geschreven is. Ja. Absoluut. Ben ik van Noordzuren. Maar Skaaf is dan goed keeper. Daar kun je makkelijke concerten organiseren dan eventueel in een Sanij popcentrum? Ja, Skaaf is klaar. Het centrum dat staat daar. We zijn tot toers meesten kennen de ring, dus er is altijd mogelijkheden. Ja. Wat we hier in Ljouwert wel missen, maar dat is een hier dat is een grote zaal van 3,5 jaar of 4.000. Dat ze er nou eventueel nog wel bij kennen. Ja. Voor de echte grote dingen, wat nou in het vet gebeurt. Maar voor een Skaaf is het natuurlijk ideaal. Ja. Wanneer komt een beslissingsmoment? Wist dat? Wanneer weet je wat je, nou ja, Skaaf dat het bloedt of net? Ieder moment in de komende tijd. We hebben het al even kennen, werd iedereen op zitten wachten? Of maar weg op de gemeente wachten? Ja, we moeten nou het burgerinitiatief, dat krijgt nou een beetje vorm. Dus dat mag dan naar de gemeente daar en dan zal de raad zal even luisteren en dan komt het op de agenda. Ja. Dus en wanneer dat werden zal, ja, dat hangt allemaal nog natuurlijk. En dan komen in november de raadsverkiezingen, de vervoegde raadsverkiezingen komen hier. En we zullen hopen dus dat er dan inmiddels een paar raadsleden wat wakker worden binnen. Ja. En we hebben natuurlijk al een paar raadsleden, Piet van der Wal en natuurlijk onze onverschrokken eigen Piet Verderma, die zich hier verschrikkelijk vooral inzetten. En dat soort mensen, dat hebben we verschrikkelijk nodig op het ogenblik. Ja, precies. Maar voor de rest die slaapt een beetje. Ja. Maar ja, daar staan we bekend om hier. Hè? Maar goed, die maken we gewoon even wekker coachen en we gaan het noemen aan even draaien. Misschien willen ze dan helemaal wekker in ieder geval. Even naar de zaken die al op agenda staan. Verskaaf, dat gaat gewoon al je trof voorlopig? Ja hoor, nee, bedoel maar, er is nog geen paniek. Ja.
Maar er moet nou wel zekerheid komen. Kijk, als straks de inventaris uit mat op wat voor manier dan ook, ja, dan is het gewoon gebeurd. Dan moet je een inventaris inzetten met dan loop je weer voor $500.000 op je achter. Ja. Ja, dus dat mag eigenlijk net. Nee, precies. Het is een duidelijk verhaal voor ons. In ieder geval ben mij een heel soort mensen die in ieder geval één ding roepen. Skaaf met blind naar de eerste. Ik ben er straks dan even jet. Heeft de bluesband is die hier ook al... Ja, geweldig. Ja, nee, fantastisch. Geweldig jongen ook. En verdient ook alle hulde hoor, voor zijn initiatieven. Nou, absoluut. Ja. Succes voor ons. We blijven het volgen, absoluut. En wat je hem dan met dit noemen nog aan? Ja, zo volle mogelijk. Mensen kunnen downloaden. We kunnen ze het bijhelien. Ja, het staat op de site van Ljouwert de Krant op Soundcloud. Misschien kennen ze daarvan al helden. Maar ja, er komt ook nog een videoclip bij mij dwaande. Dus het ken ook niet allemaal tegelijk, maar er gebeurt zoveel op het ogenblik. Ja. Dus maar het komt er wel hier aan en dan komt vanzelf een keer op YouTube, dacht ik. Dan moet het helemaal lukken. Wij draaien het, noem maar even. En voor ons nogmaals succes. Wij blijven het volgen en we zullen zien. Altijd slagen het. Skaaf met blieven. Zo is dat. Oké, dankjewel jongen. Ja, graag in Willem. Oké, hoi. Jo, hoi. Nou, Thomas. Stond het weer eens in de krant. In ons kleine stadje eer wat aan de hand. Skaaf met op een kop, wanneer houdt het toch eens op? Fut is fut en dat komt nooit meer terug. Ik snap niet wat ons stadsbestuur bezielt. In deze stad eerder al zoveel vernield. Want in Skaaf hangt de sfeer van nou en van weleer. Blijf eens met je poten hier vanaf. Skaaf blijven. Een theater met historie en zaal in oude glorie. Skaaf blijven. Als Skaaf er niet meer is het in onze stad goed mis. In Skaaf is altijd wel wat te doen. Je hebt dat Leeuwarder gevoel. Waarom het dit vet, ben je van de pot gerukt? Luister toch naar je Leeuwarder volk. Ze hebben nog niet leerd van het verleden. Er is hier al zoveel moois verdwenen. Koester toch deze stad, je kiest het foute pad. We vechten voor dit stukje praal en pracht. Skaaf blijven. Een theater met historie en zaal in oude glorie. Skaaf blijven. Als Skaaf niet meer is het in onze stad goed mis. En nou allemaal! Skaaf blijven. Een theater met historie en zaal in oude glorie. Skaaf blijven. Als Skaaf niet meer is het in onze stad goed mis. Als Skaaf niet meer is het in onze stad goed mis. Als Skaaf niet meer is het in onze stad goed mis. Skaaf moet blijven. Het verhaal moet duidelijk wezen. We blijven het volgen. Er is een burgerinitiatief van de grond. Volgens meer informatie hadden, dan mag je even op Facebook zien. Want dan mag je gewoon even Skaaf moet blijven intikken. En just de site mij een heel soort reacties, discussies, ideeën in ieder geval om deze zaal in Ljouwert hier te horen. Met zoveel historie leidt. Ja, wil ik wezen. En het nummer is ook nog via Soundcloud te vinden. Maar even naar de Ljouwerter Krant gaan. Of even bij Willem Boordpik. Want dan krijg ik even een post via Soundcloud. Wel ingewikkeld. Maar goed, ik kies hem gewoon even beharken. En eventueel ook nog downloaden. Dus bij deze.